Goedemiddag iedereen en welkom op ons wekelijks lunchwebinar. In dit lunchwebinar wordt het aanbod van Freestocks besproken en uiteraard gaat Tom zijn wekelijkse analyse uitvoeren. Deze week gaat hij het over de goudindustrie hebben en meer bepaald over Newmont Corporations. Ik wil toch nog eventjes graag het Freestocks aanbod in de kijker zetten. Want met Freestocks kan u zeer makkelijk Amerikaanse aandelen en opties verhandelen. En het zeer grote voordeel is dat u dit commissievrij doet. Hoe kan u het aanbod eens met een demo-account bekijken? Dit kan zeer gemakkelijk door hier bovenaan op gratis demo-rekening klikken. Onderaan vult u de gegevens in en krijgt u voor 1 week een gratis demo ter uw beschikking. Dus het platform en het aanbod kan dus volledig gratis worden uitgetest. Daarnaast, uiteraard, bent u helemaal overtuigd, open dan snel een online rekening en u kan van slag. Daarnaast hebben wij ook beheerde rekeningen. Die noemen de stockboxen. En met deze stockboxen investeren wij voor u. Wij doen dit gebaseerd op het momentumprincipe. Als u hierover iets meer informatie wilt, raad ik u aan om eerst naar onze website te gaan en dan eventueel een gespecialiseerd webinar te volgen. Maar hier onder de stockboxen vindt u alle informatie reeds terug. We hebben 2 stockboxen in onze aanbieding. De eerste stockbox is de Nasdaq stockbox en de tweede stockbox is de AI of kunstmatige intelligentie stockbox. Beide zijn zeer performant gebleken het afgelopen jaar. Nasdaq hebben wij 36% netto rendement en AI hebben wij 41% netto rendement op jaarbasis. Dus zeer mooie resultaten en zeker eens de moeite om eens naar te kijken. Dan geef ik nu het woord aan Tom en hij zal zijn analyse doen. Hartstikke mooi, dankjewel. Nou, welkom iedereen. Ja, ik ga het hebben over de goudmarkt. En die goudmarkt, daar heeft natuurlijk een enorme invloed de goudprijs. En die goudprijs die zit zo vlak bij het hoogste punt ooit. En dat is dan toch wel belangrijk. En dan zie je dat daar veel aan gaande is. Ik zal even mijn scherm laten zien. Zo, daar zijn we. Er is in ieder geval veel gaande in de goudmarkt. En een van die bedrijven is Newmont Corporation. En daar is wat gebeurd gisteren. Want de koers is gisteravond 15% gedaald. En nu voor beurs gaan we weer een 3,5% omlaag. Dus is het dan allemaal zo erg wat er gaande is in deze markt? Nou, wat er is gebeurd gisteren is, Newmont heeft bekendgemaakt dat hun kosten behoorlijk zijn opgelopen. En dat is niet zo gek, want ja, de olieprijs, de arbeid, dat zijn allemaal dingen die zijn in beweging. En dat heeft ook te maken met een stukje inflatie, een beetje onrust in de arbeidsmarkt, onrust over de economie. En dat is juist weer positief voor goud. Maar we zien nu dus een enorme schrik bij beleggers. En dan denk ik van, hé, dat is wel een moment om er even naar te kijken. Ik ben een groot voorstander van met de trend mee. Maar aan de andere kant, als je ineens hier zo'n 18% korting krijgt, dan vind ik toch ook dat je moet gaan kijken van, hé, is dat dan wel waar dat er een korting gegeven moet worden? En daar vraag ik me af of dat zo is. Nou, we gaan even bij de statistiek kijken. Ik heb een nieuwe muis, daar moet ik even aan wennen. Even kijken of dat werkt. Ja. Een van de dingen die van belang is, is bijvoorbeeld de omzet. Nou, als je dan ziet nu de market cap, hoeveel is het bedrijf waard? Dat is dan niet de omzet, maar dan zie je dat het bedrijf echt flink wel meer waard is geworden. Dat is dan puur eventjes te kijken naar wat vinden beleggers daar nou van. Als we dan gaan kijken naar wel de omzet, dat zit hier dan onder. Dan zie je dat 17 miljoen, miljard, sorry, miljard aan omzet. En dat is een groei van 84%. Me dunkt dat dat toch wel heel erg behoorlijk is. En dan kijken we naar de winstgroei en dat is 483%. Goed, er zijn maanden dat je minder groeit. Dus het gaat dan over een kwartaal, maar toch. Dan even naar de financials, dan gaan we wel naar die
omzet kijken, dan zie je dat loopt netjes op. We hebben eventjes een dipje gehad tussen 2021 en 2022, maar vervolgens liep het weer op. Ja, de kosten lopen op, ja, maar de omzet ook. Dus dan heb ik zoiets van, is dit dan zo enorm erg? Want als we kijken naar de winst, bruto winst, die loopt ook op. En die is het hoogste ooit, want die is zelfs 2021 voorbij. Dus ik heb het idee dat die analisten en beleggers die gisteren massaal uitstapten, en vandaag eigenlijk voor beurs ook, dat die er wel eens naast kunnen zitten. En dat maakt het dan toch interessant. Ik weet, het is natuurlijk risicovol, want ja, ineens komt hier de kentering. Maar ja, wat ik al zei, 18%. Nou, dan kijken we naar de houders. Dan zien we dat de Vanguard, de BlackRock en State Street, die zitten daar gewoon vol in. Meer dan vol. Die zitten meer dan dat ze normaal in bedrijven hebben. Dus het is niet zo dat dit soort jongens daar dan niet, ja, ik noem het jongens, maar dit soort bedrijven er dus niet in zitten. Die zitten er gewoon keurig bij. Nou, dan zien we ook een short positie. Die is groot. Ja, die hebben nu een prachtig moment. Hè? Van, oh, moet je kijken hoe mooi dit gaat. En ja, gun ze het van harte, maar ik zit er niet in. Maar ik heb nu wel het idee van, dit is misschien wel een heel interessant moment om dan in te stappen. Kijken we even naar de cashpositie. Ja, er is een 6 miljard is er verschil tussen de cashpositie en de schuld. Dus ze zitten voor 6 miljard in schuld. Nou is dat bedrijf met een market cap van 56 miljard, is wel even wat meer waard. Daar is een dividend. En dat dividend is 2%. Nou, dat is heel mooi. Er is dus niet zo'n heel groot dividend. Maar die 2% is in die zin een goede zaak. Want dan zijn ze zich bewust dat ze geld nodig hebben. En dan gaan ze geen gekke dingen daarmee doen. De payout is echter wel heel erg hoog. Die is namelijk te hoog. Ze geven nu meer aan dividend als dat ze aan winst binnenkregen. 180%. Dat is niet zo'n slimme zet. Want dan moet je eigenlijk omlaag. Dus hun dividend zou moeten halveren naar 1%. Het gaat mij niet om het dividend wat je krijgt, als ze maar dividend uitkeren. Dus als die omlaag moet, vind ik niet echt een probleem. Kijken we even naar de analisten. Nou, er zijn er dan toch 16. En als we dan zien van, oké, hoe kijken die ernaar? Ja, dat zit dan er net even tussen. Moet even nog wennen, moment. Dan zie je dat ze 90 dagen geleden dachten van 2,87, nu 3,14. Maar dan is dat toch gisteren een verrassing van, we gaan komen met hogere kosten. Maar ik zie dus niet in waarom je dus zo'n slag omlaag moet doen. Nou, dan gaan we eventjes kijken bij Freestox. Ik heb, hier had ik, moet ik zeggen, want ik zie hem niet meer. Ah, daar is hij. Even kijken, ik krijg geen scherm nu. Waarom wil dat niet? Ben ik er alweer uit? Moment hoor, dat moet ik eventjes hier opnieuw laden. Ja, zie je, toch, dat dacht ik al wel. Gaan we opnieuw inloggen. Dat duurt helaas even, maar ik wil even laten zien dat het nu helemaal geen slecht moment is om eventueel in te stappen. Want ik moet even mijn ruimte creëren op mijn scherm, want die heb ik zelf niet. Ik heb hier een extra lijntje getrokken en ik zal hem ietsje groter maken. Dan kunnen we hem iets beter zien. We zien hier die val helemaal aan de rechterkant van gisteren en vandaag. We zien dus terug vandaag verder. Nu heb ik daaronder een lijn getrokken. We zitten hier aan een top en hier zijn we eigenlijk twee keer, hier een gap en hier twee keer dat we daar getest hebben, dat was de steun. Nou, daar wil ik nu ook van zeggen van oké, stel je nou voor dat de koers omlaag gaat, verder omlaag gaat, dan zou dat voor mij een stoploss betekenen. Dat is in dit geval 44,85. Daar zou ik de stoploss zetten. Dus zeg je voor jezelf, hey, ik wil dit toch wel gaan proberen, die kans wil ik wel oppakken. Dan raad ik aan, en het is geen advies, maar ik raad het aan, om dus op 44,85 de stop los te leggen. Want gaat hij daaronder, ja, dan komt hij toch wel hieronder. En dat is toch wel voor mij een punt dat ik zeg van, nou, dan zou ik het gewoon niet doen. Op dit moment heb ik zoiets van, oké, ik vind dit totale gekte.
En we zijn van een 59 nu gedaald naar, waar staan we? 47,67 blijkbaar op dit moment. En ik vind dat een te groot verlies. Het slaat werkelijk nergens op, naar mijn idee. Ik weet niets van dat het dan echt zo erg is. Terwijl die goudmarkt nog goed is. Hè? Dus vandaar dat ik zoiets heb van, nou, jongens, kom op. Ze zijn aan het overdrijven. Er is misschien een grote partij die heeft gedacht van, ik stap nu uit. Nu is het genoeg. Ik wil die winst pakken. En want je ziet al, het is natuurlijk de laatste tijd prachtig gegaan. Hè? Hier hebben we van 30 naar 60 rems wat gegaan. Hè? Dus in een jaar tijd, nog niet eens een vol jaar, want dit was maart, is er gewoon een verdubbeling van de koers geweest. Dan kan je je indenken dat er partijen zijn die zeggen van, ja, ik pak gewoon mijn winst. Dat ze daarmee de koersval veroorzaken, oké. Okay. Dan ga je nu wel wat onrust krijgen, want er raken nu mensen in paniek van, oh, moet ik niet. Ik had de aandelen niet en dan is het misschien nou wel een punt om te zeggen van, oké, doe ik. Maar ik vind het wel belangrijk om dus een stoploss daarbij aan te houden. Is dit het beste aandeel dat je kan hebben? Nee. En waarom niet? Ja, omdat we net de koersval hebben gezien. Dus als je zegt, ja, ik wil in die goudmarkt wil ik opereren, dan kan je ook overwegen om juist een sterk aandeel te kiezen, wat nog wel helemaal goed is. Dat is dus een keuze die je als belegger moet maken. Waar zit je in? Waar wil je in? Het is verstandiger om met de trend mee te beleggen. En verstandiger is het omdat gebleken is dat dat minder risico geeft. Maar je maakt potentieel een grotere klapper als je eerst 18% korting krijgt. En dat is aan jou wat voor risico's je daarmee wil lopen. Loop allemaal koersrisico, want wat nu met niemand is gebeurd, kan met ieder aandeel gebeuren. Beleggers zijn mogelijk, want dit is dan een eerste, mogelijk nu ja, toch een beetje huiverig vanwege het feit dat goud al zo goed is gegaan. En in dit jaar aandelen, zoals een Newmont, gewoon verdubbeld zijn in koers. Dan worden ze een beetje trigger happy van, oké, dan pak ik mijn winst en ben ik weg. Dan, want zo'n winst nemen ben ik nooit armer geworden. Dat klopt, maar het kan je ook wel veel kosten. Want het is misschien ook wel zonde dat je uitstapt terwijl eigenlijk de trend niet gebroken is. Nou weet ik niet, heel officieel, als je dan een lijntje gaat trekken, dan zou je zeggen van oké, hier hebben we de bodem en dan trekken we die lijn. Ja, dan kan je dus zeggen van oké, als we dit die lijn zo trekken, dan is die duidelijk door de steun heen. Hier zit hij. Zo. Daar is hij doorheen gevallen. Dus die eerste. Nou, die trendlijn, en die zit ook hierboven, die is doorbroken nu. Maar daarmee heb ik nog niet het idee dat dit gebroken is. En vandaar dat ik zeg van oké, dan wil ik wel proberen. Als dit ook nog een keer breekt, heb je echt een ander verhaal. Dan is het sentiment echt wel verdwenen. En de kans loop je natuurlijk nu. Dat laat duidelijk zijn. Dus in die zin, interessant, maar niet voor iedereen. En als je dus in goud wil leggen, kijk ook naar andere aandelen die mogelijk gewoon een lager risicoprofiel hebben. Want door deze val heeft dit aandeel een heel veel groter risicoprofiel gekregen. Evelien, zijn er vragen? Inderdaad, ik had één vraag. Qua technische indicatoren, welke gebruik jij graag? Ook om hier de goudsector te evalueren, welke gebruik je? Ja, dat is een hele goede vraag. Ik laat hier in mijn presentaties laat ik eigenlijk gewoon wat simpele dingetjes zien die makkelijk te begrijpen zijn en waar je heel snel een indicatie krijgt. Bijvoorbeeld MA90 ten opzichte van MA50 vind ik een hele mooie. Je kan ook 50-200 doen voor de lange termijn trends om die te bekijken. Je kan met wat andere zaken kijken, maar je moet eigenlijk zelf gewoon zien hier. Onder dat dingetje. Hier staan zo'n 90 van die indicatormogelijkheden in. En je moet kijken naar waar jij zelf je goed bij voelt. Want ik kan het wel laten zien, maar ik ben een bepaalde belegger. En daarmee, je moet zoeken welke voor jou het beste werkt. Voor jou als belegger. En als ik dus zeg, ja, dit is een hele goeie. Dan kan dat voor jou compleet verkeerd uitpakken, omdat je toch een heel andere belegger bent. En dan is het niet de indicator die verkeerd is, maar het is de belegger die
die indicator gebruikt die verkeerd is. En vandaar dat ik daar heel huiverig over ben om te zeggen wat ik gebruik. Want ja, er is niemand, en dat geldt voor iedereen, die gelijk is aan een ander. Dus kijk hiernaar en klik er, je kan er maximaal 8 per keer gebruiken. En kijk gewoon, ja, wat vind ik daar dan van? Ik moet wel zeggen, juist omdat die klap zo hard is, zullen indicatoren heel snel zeggen, ja, nu is het weg. Ja, hè, zoals je ook met het lijntje ziet, want dat is natuurlijk ook een indicator. Als je zelf een lijn trekt in de grafiek en daar zit hij onder, ja, dan kan je zeggen, ja, dat is een trendbreuk en dus over en uit. Vandaar dat ik dat tweede lijntje trek om te zien, want, hè, is dat dan echt wel zo het geval? Dus je moet echt zelf kijken van wat doet dit en heb ik daar wat aan? En dan kan je ook, je moet niet alleen van vandaag kijken, maar ga dan even in zo'n grafiek en schuif het, de datum, schuif die gewoon eens eventjes op. Dat kan je hier ook doen. Dan zie je niet waar die heen gaat. En dan ga je kijken, hey, ik heb hier een indicator en die zegt nu, en bijvoorbeeld hier, hey, dit zou voor mij een koopmoment zijn. Als ik nu hier zou instappen en ik zou op 34 zijn ingestapt. En dan kijken we alleen eventjes naar de MA9, MA50. Stel je voor dat ik daar ben ingestapt, zou dat dan goed uitgekomen zijn? En dan is het antwoord, verrek, ja, dat zou hartstikke goed zijn uitgekomen. Ik zou dan hier zijn ingestapt. En mogelijk zou ik hier, vanwege deze, zou ik zijn uitgestapt. Ja, dan zou ik op 38, nou is toch 12% rendement, zou ik misschien zijn uitgestapt. Of misschien had ik gezegd, ja, dat is zo kort erop, dan laat ik nog even gaan, want de MA50 is nog steeds omhoog. En ja, hij is niet keihard doorheen, dus dan ga je nog door. Zou ik dan nog verder zijn gegaan? Ja, ik zou nog verder gegaan. Maar dan was ik er hier uitgestapt. Op dit punt, nou, dan was ik op 42 weggegaan. Zo kan je zien hoe iets werkt. Dan pak je een andere indicator erbij en denk ik van, oké, zou ik daarop reageren? Zou ik dat durven? En hoe pakt dat dan uit? Dat is denk ik de beste manier om te kijken. En dan vervolgens ga je dat eens een keer gebruiken in je trading, live in je trading. En dan kijk je of het dan nog steeds voor jou werkt. En dat is de manier om dat te doen. Ik hoop dat daarmee wel een antwoord heb kunnen geven. Zonder weer te geven wat ik dan precies gebruik. Want dat vind ik te gevaarlijk. Omdat ja, dan, het is vaak monkey see, monkey do. En hoor ik later van, nou, werkt helemaal niet. Ja, dus vandaar dat ik dat niet zeg. Perfect, bedankt voor uw analyse. Verder zie ik geen vragen. Dus alles was zeer duidelijk. Ik wil u alvast hartelijk bedanken. Volgende week gaan we een weekje pauze inlassen, aangezien dat 1 november is. Maar over 2 weken zijn we weer terug voor een nieuwe analyse. En dan wens ik jullie alvast een zeer fijn weekend, ook voor u Tom, en zien we elkaar de volgende keer. Dag. We zien elkaar ook dinsdag hè, in Mechelen. En dat kan ook online bekeken worden. Hè. Kijken we in de Beursbox nieuwsbrief. Of op jullie sites. We gaan een hele leuke middag in Mechelen organiseren. Kan je heen? Is gratis. Je kan ook online kijken. Prettig weekend iedereen.